Goedendag vanuit de Digitale Mediafabriek in Den Haag. Welkom bij de 8e aflevering in de serie interviews met eigenaars en medewerkers van webwinkels. Deze serie heeft als thema familiebedrijven en naast mij zitten vader en zoon Bijmold van webwinkel Folux. Dat klopt. Jullie zijn specialist in de verkoop van de studioapparatuur. Welkom Bert en Stanley. Dank je wel. Ik ben heel benieuwd naar de historie van het bedrijf. Ik heb het idee dat het niet heel oud is. Nee, dat klopt. We zijn een jaar oud. Ongeveer anderhalf jaar geleden is het idee een beetje begonnen om het voor onszelf te gaan beginnen. Mm-hmm. Mijn vader had al heel wat ingangen bij importeurs en die kenden de weg met de producten. En hoe kan dat? Nou, ik heb in het verleden zelf een bedrijf gehad in dezelfde sector. Mm-hmm. Ook retail? Nee, niet retail. Oh, okay. Meer alleen aan de doorverkoop aan dealers. Mm-hmm. En dat heb ze jaren vier, vijf geleden verkocht. Wou lekker gaan rentenieren. Maar dat is er helaas niet van gekomen, want zo'n lief die kwam met het idee om toch zelf iets op poten te gaan zetten. Ja. Dat leek hem ook wel wat. Ja. En wil dat graag samen met je vader doen ook? Ja, goed, ik had natuurlijk wel, ik had zelf al wat ervaring op het gebied van websites en de promotie daarvan. Mm-hmm. En toen hebben we dat besloten om dat samen op te gaan zetten. En in januari vorig jaar zijn we begonnen. Mm-hmm. Als groothandel en tevens een eigen webwinkel om zelf particulier en zakelijk te leveren. Ja, en, maar je hebt echt bewust gekozen voor de online verkoop, voornamelijk, toch? Ja, ja, en daarnaast hebben we ook een showroom waar mensen spulletjes kunnen komen bekijken. Mm-hmm. En ja, dat gaat prima. Ja? Ja. Wel, ruim een jaar, of eigenlijk net een jaar, hè? Ja, ja. En jij zegt het gaat prima, wat moet ik me daarbij voorstellen? Kunnen jullie er ruim van leven? Nog op vakantie? De eerste maanden was het natuurlijk keihard werken om mm-hmm. je vaste klant een beetje te krijgen. En je merkt dat mensen nu terugkomen. Ja. Daarnaast hebben we in mei hebben we de import gekregen van verrekijkers van Bresser. Mm-hmm. En sindsdien is de omzet wel eens een beetje verdubbeld. Ja? En, zijn jullie de enige die dat verkopen in Nederland? We zijn de importeur daarvan, ja. We verkopen dat wel via meerdere kanalen nu natuurlijk, maar mm-hmm. we zijn wel de enige importeur. Ja. Ja. Maar van vakantie is nog niet veel terechtgekomen. Nee, daar hebben we helemaal geen tijd voor. Dat is wel weer jammer. Ook al zou je het geld voor hebben, heb je de tijd er niet voor. Doen jullie het met z'n tweeën? Nu? Inmiddels werken we met z'n vieren. Mm-hmm. En we zijn nu bezig om eventueel een vijfde persoon aan te nemen. Ja. We wouden toch eens even kijken hoe januari zich ontwikkelde. Of die trend zich voortzette. En mm-hmm. We merken dat er nog steeds meer klanten bij komen. Ja. Ja. Maar jullie zijn de enige van de familie die erin zitten? Of is er nog meer? Tot dusver wel. We zijn wel in contact met iemand om daar eventueel ook toe te treden. Omdat het gewoon goed bevalt. Maar, iemand? Schoonzoon. Ah, oké. Okay. Ja. Die is nu filiaalmanager bij een bedrijf en heeft ook eens bij ons wat eens even meegekeken binnen het bedrijf en heeft nog een beetje zijn twijfels. Het familiebedrijf heeft zijn voor- en zijn nadelen natuurlijk. Ja. Dus daar zijn we nog een beetje met elkaar aan het discussiëren van hoe kunnen we dat een goede invulling geven. Ja. Wat zou hij gaan doen dan? Wat zou zijn functie zijn dan? Ja goed, we zitten... natuurlijk werken we ook met dealers en mm-hmm. Het is heel mooi om die te bezoeken en op dit moment hebben we daar helemaal geen tijd voor. Okay, ja. En het zou toch wel mooi zijn als we dadelijk wat aandacht aan kunnen besteden. De accountmanager. Ja. Ja. En dat zou hij dan in kunnen vullen. Ja. We hadden het net al over de voor- en nadelen van familiebedrijven. Wat zijn voordelen? Ja, voordelen zijn natuurlijk dat je elkaar door en door kent. Ja. Kan een voor- en een nadeel zijn natuurlijk, maar... Ja. Ja, je weet wat je aan elkaar hebt. Hè? Ja. Als je iemand aan moet nemen of je gaat met iemand anders in zee, dan kan het ogenschijnlijk allemaal wel heel goed lijken. Maar als je elkaar niet goed kent, dan kun je wel eens voor verrassing komen te staan. Ja. Dat heb je bij je eigen kinderen toch niet zo gauw. Nee. Je kent ze vanaf de wieg. En wat dat betreft, van mijn kant, is het natuurlijk een hele ervaring die je al met zo iemand hebt. Ja, dat is ook wel heel leuk. Dat is voor een soort tweede carrière. Ja, fantastisch. Ja. Ja. Ik vond het ook fantastisch leuk om te doen. Om dat te begeleiden. Ik heb al gezegd, ik doe het niet 10 jaar, want daarvoor verkoop je eigen zaak niet. Nee. Maar ik heb wel gezegd, zolang het nodig is en ik kan nog dienstbaar zijn, dan zet ik me daarvoor in. En de nadelen? Dat heb ik aan goed kent. Ja, ook weer. Ja. Ja. Nou ja, goed, nadelen, kijk. Je hebt natuurlijk wel vaak dat je ook in de privésfeer toch altijd, als je niet oppast in dat wereldje blijft. Ja.
Omdat je, je blik niet ruimer wordt en dat je toch een beetje beperkt steeds de zaak. over de zaak hebt. Ja. Nou zijn wij dat van huis uit wel gewend, maar ja, het kan het wel als een nadeel bestempelen, ja. Zeker voor de aanhang natuurlijk. Ja, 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 ook. Ja. Moet het nou weer over de zaak gaan? Ja, ja, precies. Ja. Ja. Maar goed, is ook wel leuk. Ja. Ja, ja. Ja. En wat is jullie rolverdeling binnen het bedrijf? Ik doe hoofdzakelijk de promotie van de website, orderverwerking en nu de zakelijke klanten. Mm-hmm. Klantcontact. En ja, mijn vader doet dan meer de inkoop, innovatie, administratie. Ja. Dat zijn een beetje de hoofdtaken. Wat is innovatie? Wat nou, de innovatie hoofdzakelijk op het productengebied. En het scala producten wat je dan... ja, je moet toch steeds bijblijven. Ook, ook op het studiogebied, zoals je hier om je heen kijkt, ook al ziet, zijn het al steeds veranderingen. En ja, toch steeds om de goede producten en de goede kwaliteit voor een goede prijs in de markt te kunnen zetten. Daar ben ik wel regelmatig naar op aan het zoeken, ja. Maar we zoeken ook niet te veel leveranciers, want ook als klein bedrijf kun je dat ook gewoon niet handelen. Je moet, we hebben een paar goede leveranciers waarvan wij de exclusieve rechten hebben, dus ja, we willen dat ook niet te veel uitbreiden, want dan hebben we het overzicht ook niet meer. Nee. Want je zit ook steeds met minimum orders, we halen in China vandaan en Engeland en Duitsland. Mm-hmm. Dan moet je toch behoorlijke partijen in één keer aankopen. Ja. Moet wel een containertje vol zijn. Ja, precies. Ja. Ja. En je hebt de webshop is het belangrijkste verkoopkanaal volgens mij, hè? En je zei, jullie hebben een showroom. Maar dit is niet echt een winkel? Nee. Nou, het is denk ik totaal 150 vierkante meter. Mm-hmm. En dat hebben we opgesplitst in studio en optiek. Optiek, verrekijkers, telescopen en microscopen. Mm-hmm. Ja, dat zijn toch veel al producten waar je even doorheen wil kijken, even zien wat voor kwaliteit het is. Ja. En ja, mensen nemen toch wel de moeite om eigenlijk vanuit het hele land te komen kijken. Ja. Ja. Dus, dus daar heb je dan ook nog iemand staan in de showroom? Of is die wel heel kort? Korte tijden, beperkte tijden geopend? Nou, er komen geen honderden mensen per dag, jammer genoeg, maar veelal op afspraken. Mensen die toch eens even door een mooie telescoop willen kijken of die flitsen eens even willen zien. Of gewoon om een stukje vertrouwen achter een product te krijgen van jongens, wat voor bedrijf zit er eigenlijk achter? Ja. Nou. Maar dat is vaak op afspraak dan? Ja. En dus een van jullie is er dan gewoon? Of een van onze medewerkers. Ja. Ja. En hoe zien jullie dat dan voor je als we in de toekomst kijken? Een jaartje jong? Dus je denkt aan multichannel of wordt het meer echt online, een online bedrijf? Nou, helemaal online. Kijk, we hebben in de tijd gekozen om online hoofdzakelijk onze verkopen te doen. Omdat je als beginnend bedrijf, en vooral in deze markt, is het niet simpel om direct al een dealersysteem op te bouwen. Hè? Nee. En toen hebben we direct bewust gekozen, we gaan online. En een dealer die aan wil haken, die moet het gewoon accepteren dat wij ook zelf ook online zitten. Want ja, je hebt een dealerpakket van zeg maar 1500 artikelen. En een dealer die neemt misschien hooguit 10% van dat hele scala. Als je over alle dealers verdeelt, 10% op en de rest, waar moet je dat dan kwijt, hè? Ja. Dus toen hebben we toch gezegd, wij gaan in eerste instantie bewust kiezen voor online. En die dealers die mee willen doen met ons, wij houden gewoon onze eigen adviesprijs aan. Mm-hmm. En een dealer die kan in principe voor diezelfde prijs de spul ook aanbieden. Ja. En gelukkig accepteren ze dat wel, omdat we daar ook wel een beetje een redelijk beleid in hebben van we nemen niet iedereen als dealer. Ja. Toch een beetje mensen die het product kennen, interesse in het product hebben en ook een beetje nog wat aan het product willen verdienen. Ja, ja. Dus. En waar staan jullie over, laat ik zeggen, volgend jaar? Als we hier volgend jaar weer bijeen komen? Ja, je hoopt altijd nog weer op een verdubbeling, hè? Ja. Kijk, je gaat zo'n jaar heel goed uit en je ziet wat januari alweer brengt. Dus ik denk, in cijfers zou ik het zo niet weten, maar ik denk dat we het misschien nog wel kunnen verdubbelen ten opzichte van wat we nu doen. Ja. Ja. Een productuitbreiding? Of? Ook dat. Ja. We zijn nu bezig met de import van 3 nieuwe verrekijkermerken. Daar hebben we de exclusiviteit ook voor gekregen. Okay. En die website die gaat volgende week online. Ja. Dus ik zag jullie hebben wat aparte websites, van die niche websites voor merken ook, hè? Ja. Ja, verrekijkers online en microscoop online en telescoop online, dat komt er in de toekomst allemaal nog een beetje bij. En dat toch een beetje inderdaad specialisatie, dat mensen voor dat product ook alles kunnen vinden op die website. Ja. Ja. En dat je eigenlijk vanuit Folex alles verkoopt en dan op die sites? Of?
Nee, dat niet zozeer. Nee. Nee? Nee, Folus blijft toch een beetje meer de site waar het studio gebeuren okay, plaatsvindt. Ja. En niet te ver kijken. Nee. Dat is geen combinatie eigenlijk. Nee, nee dat worden aparte, ja. Het zijn aparte ja. Niche-sites. En er zouden nog wel meer van dat soort niches bij kunnen komen. Ja. Maar ik zie het aan het gezicht, die gaan er komen. Ja. Nou, je kunt niet alles tegelijk. Hè. Je moet ook alles gefaseerd een beetje doen. Dat heeft ook allemaal met personele bezetting te maken. Ja. En ook de financiële middelen en de ruimte in het magazijn. Want we hebben natuurlijk een behoorlijk groot magazijn mm-hmm. maar dat staat al redelijk vol. Ja. Jullie leveren alles vanuit eigen magazijn? Ja. Ja. Omdat je importeur bent. Kijk, als je betrekt van een groothandel, dan kun je per stuk bestellen. Precies, maar wat ik al zei, we moeten alles vooraf. Je moet al 3 of 4 maanden van tevoren die order in China opgeven. Dus. Ja. En hoe zit het de verhouding B2B en B2C op dit moment? Ik denk dat het 70% consument ongeveer is en 30%. Ook een stukje export zit daarbij. Oh ja. Naar? Denemarken. Oh ja. Nou, België, dat is natuurlijk bijna geen export meer te noemen, maar... Het is wel net geen Nederland. Nee. Ja goed, en er komen straks nog Frankrijk en Spanje bij. Jullie hebben een Deenstalige site? Of? Nee, daar hebben we een dealer zitten. Die spreekt de beter Deens dan wij. Toch wel beter Deens. Ja. Oké, okay, dat is wel, wel leuk natuurlijk. Ja. Je zei Frankrijk komt erbij? Frankrijk komt erbij, maar goed, dat moeten we nog helemaal op gaan zetten. Mm-hmm. En daar zoeken we echt dealers voor. En de Duitse markt gaan we zelf bewerken. Oké. Okay. Ja. Nou, we hebben genoeg te doen. We hebben genoeg te doen. De komende tijd. Ja. Ja. Nou, ik hoop dat ik jullie over een jaar of twee jaar nog eens spreek. En ik ben heel benieuwd hoe het loopt. Ik wens jullie heel veel succes. Fijn, dank je wel. En u bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.